Reetrieden met Simmense omstandigheden. Het kind dus weer op het Jereveen. Verliezen hier koert net vanwege de verbouwing van Tialf. Alles luidt dan ook leervaar en er komen echt een soort boetelanders op haar dus. We will get ice in the Viking ship in Hamar in the end of July and the first 2 weeks in August. This is a good preparation for the Olympics. Yes, of course. This is the best way to do it. To start here and get 2 weeks in Hamar, it's really good. KNSB huurt bij ons zeg maar voor een bepaalde periode het zomerreis. Daar komt de topsport af, de commerciële ploegen. Maar ik zie dit jaar extra veel buitenlanders ten opzichte van andere jaren. En daarnaast hebben we natuurlijk ook nog een aantal keer in de week gewoon voor de recreatieve schaatsen zijn we open. Door de week 's avonds en vanaf donderdag ook in de middag. En het programma van komend seizoen is alweer klaar. Het is mooi verdeeld. Afgelopen jaar zaten de toernooien wat dicht op elkaar. Wij hebben ze liever inderdaad wat verdeeld. Oktober beginnen we met de NK, dan in november, half november de eerste World Cup, ook de eerste in de serie. Een van de hoogtepunten wordt het Olympisch kwalificatietoernooi vanaf tweede kerstdag tot 30 december. En dan hebben we in januari nog een keer een NK, dus we hebben een prachtig programma voor de boeg komend seizoen.